Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van onze gemeente naar Carlo en Truus van den Heuvel. Carlo is deze week opgenomen geweest in het ziekenhuis. Hij is nu weer thuis, maar heeft geen goede berichten gekregen. Harry Jonker verblijft nu in revalidatiecentrum Noorderbreedte in Leeuwarden. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. Tot onze vreugde is mevrouw Vlug weer veilig terug. Daar zijn we blij om. Ja. En na de dienst is er koffie drinken. De diaconiecollecte is bestemd voor missionair werk. Ontdekken in de Kliederkerk. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Otto Roelofsen is organist. De lector ben ik zelf en onze voorgangster is dominee Tietje Hipma. Het intachtslied is lied 446, vers 1, 2 en 3. En we zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst. Het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat u help is in de naam van de eeuwige, die hemel en aarde maken had, die trouw bloot tot in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade mij je bewijzen en vrede van God is hart, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, wij zijn dus eerst begonnen met een lofpsalm, die ik een van de lieden is die in de Johannes de Heerbundel zit. En de andere lieden komen daar ook al uit. Dus we gaan enorm jongen van de morgen, dat is heel mooi. Dat past het ik mooi, die lofpsalm, want het is het snijden letaren. De vierde snijden van de 40 dagen, die ik wel de half vasten neemt, want we zijn correct bij de 40 dagen.
En die snijden wordt van arts kwam maar een roze kleur mooi, dus dat het wit van peerske er al terug in komt. Leetare budget verheug je me. En dat komt uit een tekst van Jesaja, waarin Jesaja eigenlijk de belofte van Jeruzalem beschonkt. Verheug je me maar Jeruzalem, want zij zal treerste worden. En zij zal hem treerste als een mem haar beer. Verheug je me, leetare. En het verhaal wat we hier het lezen hier, dat ik bij deze snij, en dat dit over een blinde man, die toch Jezus weer schende maken wordt. En eigenlijk ik u verbaasd door alle leerden die tot Johannes de Heer kwamen, hoe vaak de blinde meesten in de vorm komen die het weer schende werden. Dat is wonderlijk. We zullen zelfs niet zien komen. Die blinde meesten, krijgen als een aantal orenmeesten, die roepen in het evangelie aan Jezus en die zeggen, Heer, ontferm jou. Of Jezus, zoon van David, ontferm je jou. Zo wordt Jezus oorroepen en Jezus die luistert naar hen. En hij krijgt zelf ontferming over de mensen. Hij krijgt mooilijn. En hij maakt het hun beter, hij maakt het hun vrij. En zo roepen wij elke snij om ontferming aan de Heer. Kyrie eleison. En zo willen wij aan het begin van deze dienst maar bidden. Kyrie eleison, Heer, ontferm jou. Zo komen wij bij jou, om alle mensen in deze wereld die het aan de kant liggen en geen waai meer weten. Alle mensen die het ziekje om genezing, om bevrijding, om een naaste die het bij haar is, om nijleven en een nijwaai. Heer, ontferm jou. Zo komen wij bij jou en wij vertrouwen dat jou ons roepen jij. Het roepen van al die mensen. En zo, Heer, willen wij mooi en om de mensen roepen die het verdreun binnen, toch oorlog en geweld, toch jermoede en honger, die het in kampen zitten en geen veilig plak vinden, die het verdrinken op de zee. Heer, ontferm je jou. Wij bidden om en mooi alle mensen die het ondervinden en waar net, Heer, hoe brekbaar uw leven is. Mensen die het ziek binnen, die het minder beruchten hebben. En die het de samen confronteren worden dat uw bestaan zou lied zijn eindig is. En wij roepen, Heer, ontferm je jou. Wij roepen mooi en om alle mensen die in deze tijd verdwalen, die het net meer weten hoe het mat. In hun eigen leven, in de maatschappij, die het vol wantrouwen en angst binnen, denken aan complotten, zus en zo. En net meer weten hoe het verder moet. Mensen die de hoop op je hebben. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Heer van leeuwen, vertrouwen, hopen en leefde. Vorm u wat wij binnen van jou. Dat wij zo leven mogen in jouw jacht. In Jezus' naam. Amen. Wij willen nu een aantal lieden zongen. En ik wil eerst even nemen, dus de verschillende mensen die een lied inleverd hebben, ze kan ze kunnen nemen, maar Arne die hier een hele mooie riegeltje op, dus daar kon ik helemaal mooi uit putten. En hij vertelde hoe het vroeger bij Paken Arne en Beppe Anne, de hele familie kwam om te zongen. Paken Arne achter het harmonium. En ik, althans kwam zo'n, waar een pars kwam, en achter het harmonium dan hier Beppe hier de stelten al van het dwargel aanhellen, want dat was een trill die er had, die grote blauwe vazen. En dan zongen ze maar. En zo maaien wij van de morgen, ik maar zongen.
dat jongen, ja, daar vielen wij hoe Jezus in uw werkje wil. Hoe de Heer in uw wijnen wil. En dan zeggen we naar uw huis van vertrouwen. Dat wij een tempel van de geest wezen maken. Een huis van God in deze wereld. En daar klinkt het lied. 6 jongen wij het lied. Het eerste is op bergen en in dalen. Het staat ik in het liedje van Anne, maar ik weet niet dat het lievelingslied is van Gonnie Zwager, die het vroeger op de Bennetjerken zong. En zij luisterde ik altijd mooi, maar de livestream, dus ik van Gonnie dit lied. Het tweede lied is uit de list van Anne, tel uw zegeningen. En het derde lied, Jezus die mijn ziel bemint, dat Eventin ik al droegen heb. En daar komt dus ook naar voren van, gij geeft blinden de ogen weer. Wij jongen.
Nou, het verhaal van de blinde man die twee zenden wordt, het jaar van ouds bij deze snijn letaren. Maar het past ik bij uw huis van vertrouwen. We hebben het gewoon op Jiske Waasde over de fundamenten van leeuwen, hopen en vertrouwen. En van roeping, van die rups die een vlinder wordt. En van uzelfs wij die het wezen maaien wat wij, ja, worden maaien wat wij binnen, ben van God. Dat is een roeping. En op de eerste snij van de 40 dagen heeft u de baaien gehad. Uw lichaam was een huis voor God. En we hebben het door de binnenmoren gehad. Het heilzame ritme in uw leven. Overal is een tijd voor. En alle tijden binnen in Gods hand. En we hebben het gehad over de boetenmoren. En je kunt dat mooi lezen in je 40 dagen kalender. De boetemoren van de, ja, eigenlijk van de vrijheid van de regels. Dat de regels in uw leven dus ik vrijheid jouwen. Zo binnen de 10 woorden van God die dus in de vrijheid zetten. Op waar naar het beloofde land. En dan doe het binnen de feesters ombar. De feesters in de morgen, in het dak. Dat we naar binnen schenken, naar uzelf. Dat we naar boeten schenken, naar de oren, naar de vrouw om eens heen. En dat we de Bibelverhalen broeken maaien als feesten. Dat die dus helder zien laten waar het op aankomt. Dat is het thema van Joet. En dat kunnen alle Bibelverhalen wezen die dus helpen om te zien waar het op aankomt. En Joet luisteren we dan naar het verhaal over de blinde man die het werd zenden werd. Voordat wij uit de Bijbel lezen gaan, willen wij bidden om Gods geest. Heer is God, schenk us jouw heilige geest dat u toch eens hinnen streamen mij. Dat u us iepent om te jaren naar jou, om te libben met jou en met elkaar. Dat wij groeien maaien als ben van jou. Dat wij voluit libben maaien uit die fundamenten van vertrouwen en hopen en liefde. En dat er zo rond te wezen mij in us en in us midden van jouw werk in deze wereld. Van jouw aanwezigheid onder de mensen. Help ons om zo te luisteren, om zo aanwezig te wezen als tjoegen van jou in deze wereld. In Jezus' naam. Amen. Genezing van een blinde. In het voorbijgaan zag Jezus iemand die al vanaf zijn geboorte blind was. Zijn leerlingen vroegen, Rabbi, hoe komt het dat hij blind was toen hij geboren werd? Heeft hij zelf gezondigd of zijn ouders? Hij niet en zijn ouders ook niet, was het antwoord van Jezus. Maar Gods werk moet door hem zichtbaar worden. Zolang het dag is, moeten we het werk doen van hem die mij gezonden heeft. Straks komt de nacht en dan kan niemand iets doen. Zolang ik in de wereld ben, ben ik het licht voor de wereld. Na deze woorden spuwde hij op de grond. Met het speeksel maakte hij wat modder. Hij streek die op de ogen van de blinde en zei tegen hem, ga naar het badhuis van Siloam en was u daar. Siloam is in onze taal gezondene. De man ging weg, waste zich en toen hij terugkwam kon hij zien. Zijn buren en de mensen die hem kenden als bedelaar zeiden,
Is dat niet de mens die altijd zat te bedelen? De een zei ja, die is het. En de ander, nee, maar hij lijkt er wel op. De man zelf zei, ik ben het echt. Oh ja. Zingen we lied 569, vers 1 en 2. Dit weer lied wat oordroegen weer terug Evert en Tineke. En nou jongen van lied wat oordroegen is terug Godse, de dorre vlakten der woestijnen. En wat zei dus de vorige week bij Godse, hoe moest dat zongen worden? Het maakt vlot op. Dus dan kunnen ze zingen van de dorre vlakten. Nee, maar de meesten kennen weer rinnen en weer zien. De dorre vlakten. Ja, dat hè? Oké. Een lied van Jesaja.
wat wordt bij het verhaal wat we gehad hebben. En het verhaal dat gaat nog volle verder. Het staat ik ooit in je 40 dagen kalender. Je mag het dus vooral verder lezen, je hoort. Een bijzonder verhaal. Het is eigenlijk, ja, dacht ik een jestig, maar ik een heel vermakelijk verhaal. Ja, want die man, we jaren niet zo, dan komen de boerlui en hoe kan het nou? En dat is toch nog een schenkist. En dan brengen de boerlui, die brengen hem naar de fariseeën daar, want het is ook nog op de Sabbat, dus dat mag eigenlijk helemaal net. En die vregen dan ik, en wat is er gebeurd? En dan met er weer orenmeesters en die denken, ja maar dit kan helemaal net en hij kan het zien en dan is er weer ergens oors in te vregen. En die brengen hem weer om bij de fariseeën en dan moeten ze daar weer maar praten. En de blinde man die het weer schenken, die zwaait op laatst in die fariseeën. Nou, maar ik heb hem toch alles al verteld? Wil je hem soms hem ik volg je, dat je hem dat al je weten willen? Nou, en dan wil die fariseeën woest. En die jaagt hem voort. Daar eindigt dat heen en weer gesleept maar. En als er voortjaagd is, dan ziet het Jezus hem weer op. En Jezus vreeg het aan die blinde man. Loosto in de mensensoort. En dan komen we in de sfeer van loosto in de Messias. En de blinde man die zei, ja, als ik wist waar het wie, daar leeuw ik in. En Jezus zei, dat ben ik. En dan zei die man, ik leeuw, Heer, ik vertrouw. Ja, en dan zijn we bij het huis van vertrouwen. In dat vertrouwen komt God in de wereld. In ons bestaan. En daar wordt de kracht van Jezus levend. De kracht die het, ja, als een teken nou al mensen beter maakt. Als een teken, een eerste teken van die grote toekomst die komen zal. Dat alle mensen en de hele schepping genezen en bevrijd wordt. Daar liet Jezus de tekenen van Sjen in het evangelie. De blinden liet sjoggen, de lammen liet doen. Dus daar gaat het door in dat verhaal. Dat vertrouwen dat wij winnen mooien. Dat nieuwe leven bij Jezus te vinden is. En dan nog even terug het verhaal heen. We zeggen in het begin, dat hebben we niet gehad, dat Jezus zei, ik ben het licht van de wereld. Zolang ik in de wereld ben, ben ik het licht van de wereld. In Johannes 8 had Jezus dat ik zei, ik ben het licht van de wereld. Wie achter mij aankomt, zal nooit meer in het just herinneren. Dus het gaat in dit verhaal om het licht. En die blinde man, dit schende wordt, zodat hij het licht schenkt. En al die mensen die er omheen hem heen en weg slepen, dat die ik gaande waar uiteindelijk ontdekken maar wat de bron van het licht is. En dat is dus net een makkelijke waai, dat die blinde man weer schende wordt, dan is het nog net klaar. Dan is er een hele protte heen en weer gesleept. Al die vragen van mensen, wantrouwen, woede. En ik denk dat het zei ik in uw wereld is. Dat wij dat vertrouwen in Jezus, dat we daar het leven kennen. Het leven maaien. Maar dat er dan lieke goed nog al die vragen en wantrouwen en woede in ons leven wezen kennen en in ons wereld. Maar de reden trier is dat Jezus zei, ik ben het licht van de wereld. Wie achter mij aankomt, die zal nooit meer in het just herinneren, maar het licht van het leven hebben. En in dat vertrouwen maaien wij de waai gaan. Bijzonder is ik dat Jezus die man naar Siloam stuurt om zijn eigen te wasken. Siloam weer van ouds weer een wetterleiding die koning Hiskia online hier, maar in de tweede tempel weer die bron die weer opnieuw maken. De bron van Siloam. En dat wordt, er staat hier in de tekst van Johannes 9, dat wordt gezondene budget. Maar het
sturen, daar had het wel mee te krijgen, maar letterlijk is het leiden, dus van de wetterleiding. Dus dat het wetter leiden wordt. En toen dacht ik, dan ben ik al bij Nijenwieken van de leidingen die toch het huis rennen, de wetterleiding, de elektriciteit, en dan ben je bij de geest, hè? De geest die toch mensen heen streamt. Wetter en geest, het vuur van de geest. En zo zorgen wij in dit verhaal het licht van Christus dat us de egen opent. En het vuur en de stream van de geest die toch us leven heen streamen wil. En dat is de kracht die wij ontvangen in Christus. Midden in alle vragen en wantrouwen en woede. En Jezus zelfs is die wij gongen voor us. In de tijd naar Peesketa, die wij nou betinken, dat hij dat licht volhouden heeft, midden in al het zuster van het wantrouwen en de woede. En in het kruis komt dat op zijn allermeest bij elkaar. De grote woede en zonde van de vrouw. En het licht van God, dat sterker is dan alle wantrouwen, alle woede en alle vragen. Dat licht dat het kruis overwint. En dat is het evangelie wat wij thuis nemen in de 40 dagen. Dat wij vieren met Pesk. En ik hoop je en bid dat dat altijd sterk in ons wezen mag. Amen. Wij willen nou treien Jezus lieden zongen. Het eerste lied, op die heuvel daar ginds stond een ruw houten kruis. Dat is wat wij betinken in deze tijd, dat in dat kruis het licht van God al die wantrouwen en woede, het zuster overwint. Dat is het eerste lied. Het tweede lied is vol verwachting blijf ik uitzien. En dat is een lied van de verwachting van die grote nieuwe toekomst met Jezus. Een lied wat Jan ondroegen heeft. En het derde lied wat we zongen is, welk een vriend is onze Jezus. In die tijd tussen het evangelie en de grote toekomst maaien wij met Jezus als vreugd terug het leven gaan. Een lied dat heel zongen over hier. Hier kan zijn ook.
waren gewoon, dat hebben we ook horen. Ja. Wij maken nou maar ook een tandje en bidden. We willen een tandje dat Willy weer in de kerk wijzen kan. We willen een tandje omdat Nicky en Atte weer paken en beppen willen winnen. Want Gerbrug en Oswin die hebben een famke gekregen. En Verre Nicolaas een zuske en ze heet Linde Atti. Ze is juist geboren. Nou, prachtig. We willen ik bidden voor Harry Jonker, die nou in de revalidatie is, maar steeds net je uitslag gekregen heeft van de operatie en hoe verder. Dus dat is nog spannend alweer. En we willen bidden voor Carlo en Truus en hun baan en bansbaan. En misschien is er nog iets wat je hem aandraagt willen voor de morgen. Dat mooi. Zullen we dan danken en bidden. Dank u wel, Heer, dat wij samen hier van de morgen bidden en luisteren en jongen maken. Dat we samen ons opnieuw verbinden maken met jou, met elkaar en met jouw wezen in ons. En dat wij samen winnen maken of vertrouwen in het besef dat jou de kern en de bron van ons bestaan bent. En dat jou is nooit alleenig lid. En dat wij met Jezus die nieuwe toekomst te meer te gaan maaien. Troch alle stormen heen, troch alle vragen en alle wantrouwen en woede van deze wereld. En Heer, zo komen wij bij jou, bij alles wat er in ons leven is. Bij alle dankbaarheid, dat we blij zijn dat Willy weer in de kerk is, dat de lietse Linde Atti geboren is. Alle vreugde, alle liefde in ons leven. En wij willen ik bij jou brengen alles wat moeilijk is en wat ons del drukt. Wat we zwaar voor hebben en verdriet voor hebben. En hier zo bidden wij om jouw kracht voor Harry Jonker en zijn naaste. Wij bidden om jouw liefde en troost voor Carlo en Truus, hun baan en bansbaan en al hun naasten. En zo bidden wij voor alle die wij in gedachten hebben. Die jouw troost en liefde en kracht nodig hebben. Dichtbij vier alle mensen die in het juiste leven maken. Heer, lucht van de vrouw, laat jouw lucht schijnen in ons leven, troch alles heen. In de stilte brengen wij bij jou, wat het oor net van u sissen kan. En met elkaar bidden wij de woorden die het Jezus ons joen heeft. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Gelijk in de hemel, als zo op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaars. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boos. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Als een vervolg op uw gebeden willen we de volgende 12 lieden zongen. Ga niet
alleen door het leven. Dat is de eerste. Dat we weten maar dat hij altijd bij ons is. En het tweede, ik wil zingen van mijn heiland. Dat is de vreugde van uw bestaan.
wij binnen nota onder collecte. De diaconiecollecte is bestemd voor missionair werk, ook het woord onthouden hebben. En ik voor het werk van Kliederkerk. En Kliederkerk is eigenlijk, ik was dat wij lezen, zo mooi. Dus het kerk sinds het vieren, maar alle mooie verwerkingen van het Bibelverhaal wat we lezen hebben. En op die manier probeerde de kerk, ik werd, dus de band te beloeken bij het leeuwen en bij de kerk. En daarna zongen we het laatste lied, en daar staat iets oer op de achterkant van de folder over Friesland van Moldavië. En dat vind ik nog mooi bij te hebben. Hier staat nog wien en hunning en lekkere dingen, die je een keertje kennen om het werk van Friesland van Moldavië te steunen. In Moldavië werd ik zag voor mensen uit Oekraïne opvangen worden. En dat is meteen het bredje naar het laatste lied. O God, o geest, o lucht, was blinken, hoe strieren alle nacht en noord. Een Friese versie van Johannes de Heer, lied 200. Toch Kees ondroegen en Otto hier er nog een prachtige oorvulling bij. Namelijk dat de muziek komt van Bortniansky. En dat is een Oekraïense componist. Die het letter in Sint-Petersburg gewennen. Zie ik het goed, Otto? Ja, hè? Mooi. Dus dat is wel heel mooi. Dat hebben we over net betocht. Prachtig. Zo komen alle dingen bij elkaar. Nou, tijd van de collecte en daarna zongen we het laatste lied.
koor te jongen en ik thuis mij us verboen dat wij de Heer het tjenje maaien en rond te maaien van hem in us besteen. Je bent hartstikke welkom om nog een kopje koffie te drinken. En dan maaien wij gaan met de zegen van de Heer in deze wereld. De genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest, wees mij hem alle Heer. Ik moet nog even wat zeggen, want ik bedacht het tijdens de collecte, maar nou vergat ik het alweer. Want de vrouw van Otto is ook in de kerk, Natasja. En zij is zo ijverig bezig om Nederlands te leren en dan praat ik de hele tijd weer Fries. Dus dat is weer de volgende oefening. Maar wel heel fijn dat je hier in de kerk bent. En gelukkig hebben we veel gezongen, dus dat was ook een mooie oefening. We zijn heel blij dat jullie er zijn. Wel thuis allemaal en ontzettend.